Inspanning of ontspanning? Mootje Beach Club biedt het allebei. Er zijn allemaal verschillende activiteiten te doen en Stichting Welzijn is vandaag ook bij. Wat is er allemaal te doen bij Mojo Beach? Nou, vandaag is er een funsportkamp gestart voor kinderen uit de omgeving, maar ook voor de toeristen. Die maken kennis met alle sporten die wij aanbieden in 3 of 5 dagen tijd. Daarnaast een zomerprogramma van maandag tot en met vrijdag. Verschillende watersporten, windsporten. Morgen gaan we bijvoorbeeld blowkart, het strandzeilen hier op het strand. Achter jullie zit nog Stichting Welzijn met 60 kinderen die vandaag hebben gebrandingraafd en geskimboard. Dus er is eigenlijk van alles te doen en daarnaast draait het paviljoen ook volop. Dus het is echt een combinatie fun en food die wij aanbieden. En werken jullie al langer met Stichting Welzijn? Nou, Stichting Welzijn is nu het 6e jaar als ik het goed zeg. En ja, we hebben dagen gehad met regen en vandaag hebben we gelukkig veel zonneschijn, goede golven. Dus ze hebben echt kunnen doen waar ze voor kwamen. We wisselen het dan af. Het ene uur gaat de groep van 30 het water in. De andere groep van 30 is bezig op het strand. Na een uur wisselen we dat om. En vervolgens hebben ze eigenlijk aan alles deelgenomen. En het middagprogramma vullen ze zelf in. Hoeveel kinderen doen er vandaag mee? Er doen vandaag 60 kinderen mee. En deze kinderen komen uit de gemeente Sluis. En we doen deze activiteiten vanuit de kinderzomervakantieactiviteiten. En de kinderen kunnen zich aanmelden voor deze dag. We hebben ook nog een fietstocht en volgende week nog een speelweek. En ja, dit zijn activiteiten voor kinderen die anders niet op vakantie kunnen en die toch eens leuke dingen willen doen. En wat voor activiteit is vandaag? We hebben vanmorgen samen met de organisatie Mojo hebben we brandingraften gedaan en skimboarden en wat strandspelen. En nu vanmiddag hebben we zelf activiteiten, dus de kinderen zijn nog volop actief op het strand. Wat vinden jullie van hier als vrijwilliger? Het is heel leuk. Ik deed vroeger ook altijd mee, maar ik ben nu te oud, dus ik dacht, nou, het is wel leuk om te helpen. En wat doen jullie allemaal hier? We helpen bij spelletjes. Zoals vanochtend hebben we geholpen bij beachvolleybal. En vanmiddag hebben we gewoon allerlei spelletjes die we zelf hebben verzonnen op een vergadering uitgevoerd met de kinderen. Dus. En gaan jullie nog meer dingen doen? Volgende week is dan de kindervakantieweek zelf en dan gaan we met de kinderen hutten bouwen en sport- en speldag doen. En ook de maandag mogen ze allemaal workshops zelf uitkiezen en daar moeten we ook bij helpen. Zou je het ook andere mensen adviseren om vrijwilliger te worden? Ja, zeker weten. Echt, het is echt super leuk en het is gewoon leuk om die kinderen bezig te houden. Wat vonden jullie vandaag? Leuk. En waarom? Je zit aan het strand, het is lekker weer, het is lekker warm. En we mogen de zee in. En wat vonden jullie het leukst vandaag? Het raften. En waarom dan? Ja, je kan over de golven en als je niet oppast val je eraf. Ja. En hebben jullie echt veel geleerd vandaag? Ja, het surfen en... Ook door schelpen zoeken en al. Ja. En wat voor schelpen het zijn. Ja, dat ook. En wat vinden jullie van dat er zoiets wordt georganiseerd? Leuk, want je hebt ook iets te doen in je vakantie. Ja. Want de vakantie is wel lang als je echt niks te doen hebt. Zouden jullie meer willen of vind je het wel genoeg zo? Mag nog wel meer. Ja. We zijn vandaag in Brescia bij het 60ste jubileum van de visserijfeesten. En Kikkie TV mocht een kijkje nemen.
Hallo, ik ben Marianne Notenbart. Ik ben van het weekend tijdens de visserijfeest de Garnalenprinses. En hoe bevalt het om Garnalenprinses te zijn? Ik vind het een super eer om het te mogen zijn. We hebben gisteravond de opening gehad. Daarna hebben we met z'n allen mossels gegeten. Vanmorgen hebben we de wimpels uitgereikt. Straks gaan we in de koets met paarden rond Breskes. Kunnen we snoepjes uitdelen. Nou ja, het is natuurlijk begonnen in feite door de visser zelf is het opgericht. Maar ja, dan waren er al optochten en zo. En kijk, met name ook de turnvereniging hier en die liepen ook altijd mee met de kinderen en die hadden ook demonstraties op het Oranjeplein. En dan waren er ook kwamen er ook al best wel artiesten en zo. Maar later dan zijn er ook praalwagens gekomen. Dan zaten we een hele winter bloemen te maken van krijtpapier. En dat was oergezellig. Ja, ik ben Hans van Dorp, modelbouwer van een modelbouwvereniging Zuid-Zuidwest in Terneuzen. Er zijn een aantal bouwfases. Het is te beginnen met de romp en dan de opbouw en dan de inbouw van de elektronica van binnen. Nee, dit is niet te koop. Als ik je nu vertel dat er nu al voor rond 9.000 euro aan materiaal in zitten. Er zit er nog geen uur in. Jij was de snelste bij de dames, hoe is je naam? Simone Drijken. En hoe ging het? Ja, het ging wel goed. Ik had wel, ik dacht ik ga snel starten en dan zie ik wel. Dus ja, het ging wel goed. Hard getraind? Ja, op zich wel. Ja. Vorig jaar ook meegedaan? Ja, vorig jaar was ik tweede, toen was Carmen eerste. Jij bent Carmen? Ja, klopt. Hoe heet je volledig? Carmen de Redder. Hoe ging het deze keer? Nou, ja, op zich ging het wel lekker. Alleen ging Simone er heel hard vandoor. En dan kon ik het niet meer bijhouden. We zijn vandaag in de Eenhoorn in Oostburg, waar de Stichting Welzijn een sport- en speldag organiseert voor de kinderen. Er zijn gymnastiekactiviteiten, luchtkunstactiviteiten. Je kan ook zwemmen, je kan voetballen, je kan hockeyen, je kan basketballen als je wil. En hoe is het als vrijwilliger om hier te helpen? Ja, heel gaaf. Je hebt heel veel kinderen om je heen, heel veel plezier met hun. En ja, het is gewoon heel super om te zien, om mee te doen.
Nou, ik heb net alleen nog maar gezwommen, dus ja, de rest moet ik nog doen. En wat ben je nog allemaal van plan om te gaan doen? Op de trampoline, in de touwen, ja, eigenlijk alles. Ik heb ook alleen nog maar gezwommen. Wat heb je allemaal in het zwembad gedaan? Gespeeld, gezwommen, met de matten. En ga je nog meer dingen doen hier zo? Ja, ik ga het proberen allemaal te doen. Op mij af. Oh, dit kan snel. Wow, dat is goed. De kikkerstelling van deze week is: de kindervakantieweek is een leuke afsluiter van de vakantie. We gaan kijken wat de kinderen ervan vinden. De kikkerstelling van deze week is: de kindervakantieweek is een goede afsluiter van de vakantie. Wat vind je daarvan? Heel erg leuk. Waarom vind je dat leuk? Omdat het gewoon nog echt een leuke afsluiting van de vakantie is. En je kan gewoon echt even lekker erop losgaan. Waarom, wat bedoel je ermee dat je er lekker op los kan gaan? Je kan timmeren, dingen slopen als je wil. Je kan echt van alles doen. En slepen en sjouwen. Echt spellen, alles. Je kan lekker bomen te bouwen en ik hou heel veel van bouwen en zo. Oké. Wat zou je willen dat er nog meer kwam op deze kindervakantieweek? Boomhutten. De kindervakantieweek is een leuke afsluiter van een vakantie. Wat vind jij daarvan? Ja, de kindervakantie, ja. Ja, dat vind ik heel erg leuk. Oké, en waarom vind jij dat leuk? De hutten bouwen is ook heel leuk en de sportdag was ook heel leuk. Oké, zou het langer mogen dan een week, zeg je, volgens jou? Ja. Ja, geweldig. Je kan je lekker uitleven na de hele vakantie, niks doen en ja, gewoon leuk. En zeg nog eens meer, waarom vind jij het nog zo leuk? Gewoon, je kan spelletjes doen, je kan timmeren, je kan hutten bouwen. Ja, en ja, je kan alles doen gewoon, alles mag. Ja. Wat vind jij ervan? Heel leuk. En waarom? Omdat ik heel vaak naar hier ben geweest, ook andere keer. En zou je nog iets, als je zou willen, iets aan de kindervakantieweek kunnen veranderen? Nee. Dus het is goed zo? Ja. Leuk? Ja, ik vind het ook heel leuk. Waarom vind je het leuk? Er is veel te doen en het is allemaal wel leuk.
ja, je kan jezelf aan bezighouden. En ja, dan ben je ook weg van thuis, dus dan zit je niet de hele tijd in de tuin. Zou er nog wat moeten veranderen aan de kindervakantieweek? Niks. Ja, misschien wel wat langer, dat zou leuker zijn, zodat je meer dingen kon doen. Maar zo vind ik het ook wel leuk. Ik vind het zeker waar. De kinderen kunnen gewoon lekker spelen, lekker hun gang gaan, want we hebben heel veel thema's. We hebben heel veel vrijwilligers die ons gelukkig helpen, want zonder vrijwilligers kunnen wij echt niks betekenen. Ze kunnen hutten bouwen, we hebben een stranddag gehad, we hebben fietstocht gehad. Ja, het is echt helemaal geweldig. Zeker voor de kinderen die niet op vakantie gaan is het een heel leuke uitdaging. Klinkt gezellig. Ja, is het ook echt. Het is echt heel gezellig. Ook voor de vrijwilligers, want voor hun is het natuurlijk ook hartstikke leuk dat ze meedoen. En hun hebben ze vroeger zelf meegedaan als kind. En als ze dan wat ouder zijn, dan kunnen ze niet meer meedoen, want het is tot een bepaalde leeftijd. En dan zijn ze vrijwilliger geworden. Dus het is echt hartstikke leuk. Ja. Allemaal je beker en dan even naar de tand komen. Het is vandaag de laatste dag van de kindervakantieweek. We gaan hutten bouwen en Kikker TV ging een kijkje nemen. En u bent hier als vrijwilliger? Ja, ik ben hier als vrijwilliger. Elke dag of alleen vandaag? Nee, ik ben alleen vandaag. De rest van de week heb ik moeten werken, dus ik kon alleen vandaag. Maar het is heel leuk om te doen. Hoe gaat het hier met de timmeren? Nou, het gaat uitstekend. Zoals je kunt zien, ze zijn druk bezig, de kinderen. Ze hebben al gisteren goed hun best gedaan. En vandaag mogen ze het afmaken. Okay. En wat gaat er verder nog gebeuren vandaag? Vandaag gaan ze de hutten afmaken, dan wordt er gegeten hier op het terrein met elkaar. En dan vanavond komen de ouders, die mogen ze de hutten aan komen zien. En uitsluitend komt de brandweer en die gaan alle hutten worden afgebroken door de brandweer en op één hoop gegooid. En dan gaat de fik erin. Is het leuk om hier te werken als vrijwilliger? Ja, heel leuk om te doen. Kinderen vinden het leuk, zijn lekker bezig en ja. Het is vakantie voor de kinderen natuurlijk, dus ze vinden het ontzettend leuk om te doen. Dus ja, dat wordt gewaardeerd. Is er al wat gebeurd gisteren en vandaag? Ja, er is zeker wat gebeurd. Gisteren, ja, wat we heel vaak tegengekomen zijn, dus dat kinderen die in spijkers trappen. Trouwens, er zijn niet alleen kinderen, maar ook de volwassenen. Een van onze begeleidsters is gisteren ook al in een spijker getrapt. Dus ja, die moeten we dan toch goed ontsmetten en een pleister erop doen. Wat je ook heel veel voorkomt is, ja, kinderen die op hun duimen slaan. Dus ook een pleister, want ja, dan krijg je blaren of bloedblaren. Snee van, ja, langs de spijker, langs de handen. Dus dan doen we daar nog netjes ontsmetten en dan doen we een pleistertje op. Het gebeurt ook wel dat kinderen gewoon nog wat wonden van thuis hebben, waar we er ook nog extra inpakken, want ja, ze zijn toch bezig en dan moeten we dat gewoon opnieuw inpakken. Wat vindt u van het initiatief van de kindervakantieweek? Ik vind het een heel leuk initiatief. Ik bedoel, de kinderen zijn al zo vaak binnen en de computer en ja, ze zijn gewoon hier heerlijk buiten aan het spelen. Dan treft het ook wel met het weer, maar zelfs gisteren dat het iets minder was, dan zijn ze heerlijk buiten. Dus het is, gewoon, ja, het is geweldig dat dit gewoon gedaan wordt voor de kinderen. En vandaar dat ik ook gewoon heel graag help.